We staan hier op de Zijl in Dokkum. Op 17 november, dan is het zover. Vanaf 2 uur komen Sinterklaas en zijn Zwarte Pieten hier binnen. Op dit fantastische water. En wij als omroep besteden daar weer aandacht aan. S'avonds tussen 6 uur en 8 uur op RTV NOF. In het eerste uur blikken we terug. Terug naar de intocht. En daarna hebben we een live Sinterklaasshow. Ja, met Sinterklaas en Zwarte Pieten erbij. Een Sintofoon en een verhaaltje. Hè? Pablo? Hans, daar zijn we weer. Wat fijn dat je er bent. Kijk eens, daar komt de boot. Daar. Nee, te vroeg. Je bent echt te vroeg. Nee, ik ben met de voorbereidingen bezig, Hans. Nog 2 weken, dan komen we weer. Oh, wat leuk. Maar wat ben je dan allemaal aan het doen? We komen op televisie. Televisie? Ja, echt waar. RTV NOF, die gaat allemaal beelden maken. En in de weken na de intocht gaan ze die uitzenden. Goed, hè? Ja, wat leuk, wat leuk. Maar rolmaat en dan? Ja, ik moet natuurlijk meten. De meters, dranghekken, kabels, beveiliging. En natuurlijk de camerastandpunten. Moeilijk woord, hè? En waar komen dan die camera's? Even kijken. Ga eens iets naar de kant. Ja, daar. Hier. Daar komt de camera. Ja. Daar moet je nu niet meer gaan staan, hè, want dan komt de camera. Hier. Hey, succes. Wat leuk pakje. Loop je daar altijd in? Nou, ik zie je over 2 weken. Ik ben overdonderd. 17 november, de Sinterklaasintocht. Het verslag van de intocht van Sinterklaas wordt mede mogelijk gemaakt door Jumbo, de leukste supermarkten van Dokkum.